Nou, we hebben een jaarkalender waar we iedere 8 weken een expositie inplannen. In juli was Seoul en dat vonden we heel leuk om daar dan extra aandacht hier te vragen, ook voor de natuur. De natuur geeft veel, de natuur moeten we zorgzaam mee omgaan. Die krijgen we in bruikleen van onze kinderen en kleinkinderen. Dus daar moeten we zorgzaam mee omgaan. En veel toeristen komen voor de natuur hier naar Curaçao. Dus vonden we het heel mooi om in deze expositie die ik met het team heb samengesteld, toch iets moois neer te zetten van verschillende stijlen. We kijken altijd een beetje naar wat de artiesten gedaan hebben in het verleden, wat ze op voorraad hebben of wat ze kunnen maken voor de expositie. Ja, en dan is het aan de commissie die beoordeelt welke stukken ingehangen kunnen worden. En dan hebben we toch een hele leuke selectie van foto's tot schilderijen van Bijenwas, Cares met haar werk, beelden. Dus het is heel divers. Ja, het schilderij is gemaakt op 9 meter diepte onder water door Alexander Bazour. Dat is de vader van het onderwater schilderen. Hij heeft wereldwijd schilders opgeleid en hier op het eiland ook 4 schilders die dus onder water kunnen schilderen. Dat is lastig. De onderstroom moet juist zijn dat er niet te veel zand in het schilderij komt. De golfslag moet niet te heftig zijn. Het licht moet goed zijn en de conditie natuurlijk van de schilder die met perslucht onder water moet. Zoveel mensen, zoveel smaken, dus het is altijd lastig. Maar we hebben een oneven aantal mensen in de commissie zitten. Dus je hebt altijd op een gegeven moment dat er dan toch met meerderheid besloten wordt. En bij deze expositie is eigenlijk alles, was unaniem, was de commissie daarover wat er nu hangt. Tot 1 september is deze expositie, daarna krijgen we abstract. En ze kunnen dagelijks langskomen van maandag tot en met zaterdag, van 10 tot 5. En de laatste donderdag van de maand en de eerste donderdag van de maand zijn we ook open met Punda Vibes.